Ben ik een stress voor je overloop. Ben helemaal squat, maar geen toverloop. Zo voorbij Felicia, maar ik heb geen haar. Zo voorbij Felicia, maar ik heb geen haar. Zo van, ik ben de baas, maar ik heb geen zaak. Zo van, ik ben de kaas, maar ik heb geen baas. Ja, het is gewoon baas, maar ik ben geen haar. Maar ik heb mijn play. Maar ik ben van, ja, ik heb last. Zo van, jij hebt pas. Ik spring. Maar jij dacht een king. Ik spring. Jij dacht een king. Ik dacht ook king. Ik dacht een ling. Ik dacht een ling. Ik dacht op king. Jij gaat zingen. Ik dacht van king. Jij dacht van king. Ik ga op mijn trap. Van Felicia. Dat op mijn haar. Nou moet je niet komen halen. Ik heb eens in mijn zakken, nou moet je niet komen halen. Zo van, ik heb eens in mijn zakken, nou moet je niet komen halen. Ben met mijn squat, maar ik heb geen betalen. Het is wel brokken, maar ik heb geen nasale. Ben met mijn squat, dan weet je me talen. Ben met mijn squat, dan kan ik je maar halen. Je held, maar je kleed, maar je beet. Ik dacht van beet, jij je kleed. Ik dacht van zeep, jij deed die Pimo. Ik dacht van Simo, jij dacht van Kimo, maar als ik van Pimo. Dan weet je dat Kimo. Ik ben een Limo. Ja, nou moet je niet komen halen. Kan je iemand betalen. Maar ik heb eens in mijn zakken, nou moet je niet komen halen. Zo van waar geweest. Waar geweest. Waar zijn meisjes die stressen, die high. Meisjes die stressen, die meisjes die high. Ik stress die keizers, die keizers die lijf. Ik stress die Thijsers, die Thijsers, die Thijs.